We bevinden ons ergens in Duitsland en wat we vandaag gaan verkennen vinden we echt uniek. De eigenaar woonde op dit terrein en we beginnen onze verkenning met een bezoek aan zijn huis. We hebben wel vaker verlaten huizen bezocht, maar wat dit extra bijzonder maakt is het beroep van de eigenaar. Hij was een molenaar, de laatste die dit vak hier uitoefende. En het prachtige is dat alles van het molenbedrijf nog intact is, zonder enige vorm van vandalisme. Het zou eigenlijk een museum moeten worden. We zijn het huis binnengekomen hier. Maar we moeten wel redelijk stil wezen, want ik had begrepen dat de buurman hiernaast woont het heel goed in de gaten houdt. En mocht hij het zien, ja, dan wordt het een probleem misschien. Dus we gaan rustig exploren. We gaan samen genieten. Laten we kijken wat hier te zien is. Een massagebank. Een hele ouderwetse koffiemolen ook. Bro. Ja. Let even op, er stopt een auto hier. Wat? Wat? Oh, die auto die stopte. Ja? Een Mercedes. Waar is hij nog steeds hier? Nee, ze zijn doorgereden. Oh, oké. Oeh. Dat is wel nice. Ik denk niet dat we het er niet meer in de gaten houden. Ja. Hij stopte echt precies hier, zeg maar. Oké. Ja, ik vertelde net ook al, ja, dat we best rustig moeten zijn, voorzichtig. Tegen de buren, hè. We gaan het even snel, zo snel mogelijk doorheen. Maar we willen natuurlijk wel alles zien, dus we gaan even over naar de B-roll shots. Mooie cinematische beelden van jullie. Staat hier nog eens voor allerlei flessen. Veren allemaal nog in. Wow. Ja? Kom naar boven, ik zweer. Ik kom eraan nou. Mooi? Het is veel mooier dan beneden. Ja. Oké. Nou, je hoort het. We gaan het zien. Kan je zeggen of het mooi is boven? Ik zal even een lamp uitdoen, anders. Oh. Is dat nog wat anders, ja? En weer zo'n enge foto. Hiernaast heb je oude Oh? van het oude speelgoed. Ken je die vierkante blokken nog en zo? Ja, ja. Dat ligt daar op tafel naast jou. Oh, echt? Ja, naast jou, daar op tafel. Oh, daar, ja, ik zie het. Mooie kamer. Daar gaan we zo kijken. Even. Hier doorheen. Kijk, hier vinden we nog een oorkonde. Ik weet niet precies wat er staat. Het is een oorkonde voor 50 jaar professioneel molenaar zijn. Het is uitgereikt in 1954. Dus dat betekent dat hij begonnen was in 1904. En hier ook. Hier ook weer allerlei foto's van de familie. Zo. Blijft altijd mooi om te zien. Bijzonder. Daar net zo. Maar kijk, al die boeken zitten zelfs nog in, hè. Hier ook nog
Al het servies. Hier ook. We gaan even hier nog kijken. Oude blokken, waar Pepijn zei ook. Zie je dat? Dat is echt van vroeger inderdaad. Een puzzel. Alle blokken zitten hier nog. Oh, hier, dat is ook wel nice. Ze waren wel erg gelovig hier, hè? Ja. Ja, we hebben de schuur nog, maar ik denk dat daar niet zo heel veel is. Misschien als we tijd hebben, kunnen we daar kijken. Maar eerst dit. Dit is wel heel nice. En je kan goed zien dat dit echt geen bekende locatie is. Er geen graffiti, niks overhoop gehaald of wat dan ook. Niks. Dat is het mooie. Dan gaan we verder kijken daar nog. Oh, hier nog een piano. Hier ook weer foto's van de eigenaresse. Grote bank. Heel nice. We hebben nog een bovenverdieping weer. Maar daar kijk ik natuurlijk later. Eerst dit afmaken, hè? Nee. Hier hebben we ook weer wat. Slaapkamer. Zo. Hier, wat staat hierop dan? Eens even kijken. Oh, of ik het een beetje kan begrijpen. Jezus, Maria, Jozef. Vader, zoon, broer, neef. De naam. 26 jaar. Ik weet niet precies wat dit is. Wat doping misschien of zo? Dan hebben we hier ook weer een hele oude familiefoto. Ik weet ook helemaal geen geschiedenis van deze locatie. Maar het lijkt wel dat het een rijke familie was of zo. En erg gelovig daar iets mee deden. Ja. Het is ook een hele grote familie. Dat moet ook haast wel. Als je zo'n groot landgoed hebt met huis en zo. Ja. Het is wel nice, hè? Het zou jammer zijn als we nou gepakt worden en dat alles hetzelfde als net, zeg maar Luxemburg. Dat zou echt zonde zijn. Ja, nou ja, wat willen ze doen dan, hè? Gaan niks meer krijgen, dat sowieso. Oh, het zit er ook nog in, alle linnen. Ja. En boven is alles leeg. Ja? Heb je hooguit wat bierrols. Ja, zometeen kijken nog. Hele mooie wastafels en zo, zeg maar. Ja? Kijk, hier dan kan je dus echt zien hè, dat weinig mensen deze locatie kennen. Alles gewoon netjes in zit. Hier ook. Ja, hier ook. Alle linnen nog. Netjes terug. En dan met deze kamer nog. Er zijn de stoelen op, bij elkaar gezet. Zo, echt lang leeg dan, als zulke spinnenwebben hier zijn. Zie je dat? Stof, spinnenwebben. Er is nog alles in, hè? Kijk. Dit zien we het liefst, hè? Dat soort dingen. Alles nog netjes in staat van jarenlang. Ook niks kapot gemaakt, niks kapot getrokken, geen graffiti. Dit is echt een tijdscapsule. Wat is dit? Een apotheek. Flesje.
kan het niet lezen wat er staat. In de jaren 1800 had de familie dit stuk land al in bezit. De familie was de echte molenaarsfamilie. Het ging van generatie op generatie. Zoals we al eerder zagen, liggen hier diverse oorkondes uit het verleden nog. Niet van één persoon, maar van generatie op generatie. De laatste molenaar woonde hier met zijn vrouw. Zijn vrouw overleed 2 jaar eerder dan hem en sindsdien staat er verlaten bij. De vele slaapkamers is nu ook begrijpelijk, want de hele familie werkte en woonde hier. Het was een hechte en gelovige familie en dat vind je overal nog terug in het huis. Nou, we gaan boven nog even kijken. Oh, hier nog meer kamers. De badkuip, wc. Mooie kaptafel. Er staat ook een oorkonde. Oh, kijk die details. Hier ook allerlei bijbelse dingen weer. Ja, ze waren heel erg gelovig. Ik zie eens naast me een oude slee. Dat is lachen. Oh, kijk dit ook. Al die kasten hebben hele mooie details hier, hè. Die mensen hadden echt wel geld, hoor. Daar, op zo'n stoel. Oorkonde. Erkenning voor 50 jaar. Iets wat hij gedaan heeft. Ja, zoals ik net al zei, ik kan natuurlijk niet alles vertellen of laten zien wat hier is, want alles staat hier nog, niks is kapot gemaakt. Ik denk dat deze niet heel erg bekend is bij heel veel andere mensen. Dat willen we graag zo houden, want helaas zijn er ook mensen met slechte bedoelingen. En die willen we graag natuurlijk weghouden bij zulke locaties. Nou, we gaan deze kamer even bekijken dan. Elke kamer is een Jezusbeeld, hè? Ja. Verder. Dit is ook wel nice. Zoveel slaapkamers, joh. Goed dicht. Oh. En, zoek uit. Ik ga even de accu wisselen, want die is leeg. Ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar die knippert hier zo. Zoveel. Nou, jullie hebben de familiefoto al gezien, hè? Zal de hele familie hier gewoond hebben? Het zou goed kunnen, want het is echt een groot huis met superveel slaapkamers. Maar ze lijken wel allemaal hetzelfde, hè, de slaapkamers. Deze is wel leeg. Nee, ook van het geloof. Ik dacht misschien ook weer een familiefoto. Kleinere slaapkamer. Ja. Nou, deze
Deze ook. Deze verdieping hebben we ook wel weer gehad. We hebben gezien allemaal slaapkamers. Maar er is nog volgens mij een zolder boven nou. Dus daar gaan we nu maar even kijken. Maar ja, nou. Dat is wel nice. Ja, allemaal spulletjes. Nog meer dingen. Jezus. Het is wel gewoon een vibe. Dit is wel interessant. Niks bijzonders die, maar wel even tof om hier toe te gaan. Kijk hoe dit eruit ziet. Het heeft gewoon wat, hè? Ga even naar Pepijn toe, want ik hoorde hem al fluiten. Dan gaan we daarheen, naar Pepijn. Bro, Ja, dit moet je vastleggen hier. je komt eraan. Wacht even hoor. Wow. Dat is het gedeelte van de molen volgens mij. Ja, joh. Zo. Dat is wel nice om te zien. Maar er zijn gewoon niks vernield, hè? Nee, helemaal niks vernield. Dat is juist het mooiste. Dat willen we graag zo houden. Dat is de werkruimte. Nou, dan hebben we ook meteen een klein ideetje wat hij dus deed, hè? Fucking vet. Ja, hè? Hier nog wat aan? De stroomkast. Oh, de stroomkast. Nou, dan moet ook ergens naartoe leiden naar boven, hè? Pepijn is al naar boven, dus laten we daar ook maar even kijken. Hier even opletten zometeen. Ja, Het hout hier is rot. is dat, ja? Je kunt zo wel aardig lopen, maar kijk maar daar. Is goed. Oh ja, ik zie die gatwand, ja. Hup, goed zitten, ja. Daar ook. Nog even kijken dan. Oeh, je voelt het wel aan de vloer. Hier ook. Dit is toch nice om te zien? Oh. Heel vet.
Zie je dat? Piebelt helemaal. Ja, voorzichtig zijn. We gaan weer zo snel mogelijk en veilig mogelijk die kant heen. Nog eentje hoger. Maar zeggen, dit kunnen ze zo een museum van maken, joh. Ja, eigenlijk wel, hè? Schoonmaken en alles. Ja, ja. Ach, nog meer, het houdt niet op. Tering, hé. Oh, die deur is ook gebarricadeerd, zie je dat? Zo. Ja, een oude weegschaal. Nou, gaan we nog eentje omhoog. Oh, dat is lijp. Oh. Heel nice om dit een keer te zien. Ik vraag me niet precies hoe het allemaal werkt, hoe of wat. Dat weet ik niet. Maar ik vind het wel heel bijzonder om te zien. Zo. Ik leg even mijn tas neer. Is dat makkelijker te bewegen. Zo. Alles staat er nog even oppassen, weer gaten. Oude steekkar nog hier, zie ik nu pas. Oh, later kon je kijken naar boven. Wiebel, wiebel, wiebel. Zo, we moeten daar nog even kijken, hè? Op die band nog wel naar beneden. Bizar. Dit echt allemaal achtergelaten is. Maar ook gelukkig nog zo goed intact. Er staat echt al lang verlaten bij, zo te zien. Tenminste, een beetje woonhuisgedeelte bekeken, hè? Oh. Weet je ook wat voor molen dit is? Wat voor molen? Nee. Ik heb geen idee. Ik zei, ik vind het vet om te zien, maar vraag me niet precies wat het is, hoe het werkt. Dat weet ik allemaal niet. Een watermolen. Een watermolen, ja? Ja. Oké. We zo meteen hier was even de kelder in. Dan kan je Ja? het zien en horen, ja. Oké, dan gaan we soms ook even kijken dan. Laten we dan maar even kijken dan, hè? Dus ik wil straks ook even kijken of dat wiel er nog zit. Ja, dat zal wel vet zijn, hè? Want hier beneden, hieronder, zit Ja. al aandrijving zitten, ja. Oké. En er zit een raampje is open en dan hoor je het water van de watervallen zo afkletteren. Ja, joh? Ja. Laten we gaan kijken dan.
Hoor je dat? Ik hoor het water, ja. En daar zit het grote wiel, zie je dat? Oh ja, daar zie je wel weer. Dat is leuk. En dat grote wiel zal waarschijnlijk dan weer naar buiten lopen. Ja. Ja, niet water. Wacht, ik doe even met je tas uit. Dan ik even hier onderdoor. Hup. Kan ik jullie ook even laten zien. Licht uit. Kijk, hier loopt het water wel. Oh, zo. Ja, links van je is die waterval. Oh, even lichter maken voor jullie weer. Zie je dat? Oh, super leuk. Ja, deze as. Hè? Die as die hier loopt. Die Oh, even staan. Ja? Die as die loopt helemaal door. Oh ja. Over de hele lengte van het, waar we net geweest zijn. Ja, hè? Zo. Ah. Ja, dit is wel indrukwekkend om te zien, hè? Vind ik zelf persoonlijk wel. Maar wat een viezigheid ook, hè? Oh. Ja. Sta je dan met al die viezigheid, hè? Nou, we zijn tot het einde gekomen. Dan gaan we die kant heen. Hij gaat de grot in. Ja. Kolen. Oh, allemaal oude flessen. Zoveel. Ja. Zoveel, hè. Gaan we naar buiten. Het is wel lekker koel hier. En nog een werktuig. Daar komt geen water meer. We hebben alles hier weer gezien, van de watermolen tot aan hun huis. Het was indrukwekkend om er rond te lopen en alles gezien te hebben. En we vinden eigenlijk dat dit een museum zou moeten worden. Laat in de comments weten of je het daarmee eens bent. En mocht je iets gezien hebben waar je ons meer over kan vertellen, zien we natuurlijk ook graag in de comments. We hopen dat jullie net zo genoten hebben als ons en zien jullie graag bij de volgende video.